willen graag nog een hulp doen. Zometeen komen allemaal dansen. Ja, ja. En schudden en dansen. En er staan ze weer, er staan ze weer. Ja, ja, hij is er weer, gisteren was hij er ook. Ja? Bij het monument. Suriname blij zijn en vrijheid vieren doen we één ding. Dat we een paar hiep hoeren. En ja, één keer gehoord vandaag. Dus we gaan het testen. 1, 2, 5, 12. En voor al die Nederlandse vrienden van me die hier aanwezig zijn, je mag soms ordinair schreeuwen. Het is niet verboden. Dus we gaan het proberen, al die tantes van mijn links, al die tantes van mijn rechts, in bijna sweet hiep want die wil Vira-feest. Akjetu Koti. Dus we gaan het proberen verder. Jongen, hiep. Absolute zwakte. Dus festivaldirecteur heet Guido Zwakker, maar geloof me, hij is geen zwakker. Dus we gaan nee, u staat in. De directeur, het creatieve brein van het festival. Park, zijn we klaar voor? Zijn we er klaar voor? Nee, hiep. Dat is het park, ja. Zachte, harder! We kennen er als gemeenteraadslid, we kennen er als een vrouw die hier in Rotterdam voor de gemeenschap klaarstaat. Zij was ook, met vele anderen aan het begin van het slavernijmonument dat we sinds enkele jaren in Rotterdam hebben. We hebben dus speciaal uitgenodigd op dit tijdstip om even een kort woordje tot u te richten. Alweer? En ik wil hem met een biggie poppie halen, want ik heb er nog nooit zien dansen eigenlijk. In 44 uur, ik heb het 3 keer gezien. Ik heb een biggie poppie. Dus, het spijt me, maar ik ga nu echt iets laten doen wat je misschien niet leuk vindt. En dan gaan we het proberen. Bas, zomaar spekken wij ten Kora Ili. 3, 2, mevrouw Wijter, je gaat het echt moeten doen hoor. Draai je pokoe. Dames en heren, iets wat u nog nooit eerder heeft gezien. En dansen de pokoe Wijter. Zware Kora Ili. Om ons met de ballensport toe te spreken. Hartelijk dank daarvoor. Laten we beginnen met eerst elkaar Van Sweetmans passie toe te wensen. Een hele mooie kitty dag vandaag. Ik heb lang nagedacht wat